Zo, nou ja, hier zijn we. Dit keer heb ik jullie meegenomen naar de andere kant van Benidorm. Dit is Poniente. En wel het hele andere einde. Nou, zoals je ziet, het toiletgebouwtje. Dat is leuk, die heb je echt om de, nou pak een beetje, een paar honderd meter. En zoals je kunt zien, daar is het eiland waar wij wonen. Dus dat is echt... Even kijken, daar ja. Dus daar steekt het uit en Benidorm loopt natuurlijk helemaal verder tot aan de andere kant. Dus Benidorm is van een vier keer dat goed zien, een soort baai. En daar staat dat grote M-gebouw van 93 miljoen. 93 miljoen euro, ongelooflijk. Hij is verkocht hè, van 90 miljoen dus, wat dat betreft. Kopie, ja. Nou, we gaan nog eventjes rond deze rotsloop hier. En dan laat ik jullie ook even zien wat daar allemaal te zien is. Dat is waar. Nou, bovenaan de top, daar gaan we ook nog een keertje naartoe. Even de berg op. Maar nu lopen we dus aan het andere puntje van Benidorm. En we zijn al eens een keertje daar zo geweest, naar dat vuurtorentje, wat aan de andere kant staat. En nu zitten we hier zo. Ja, even lopen, hè. Lekker. Even de benen strekken, een stukje. Nou, we staan nu op het puntje van de rots. En zoals je kunt zien, daar ligt het strand hè, van Benidorm Poniente. Het is echt heel anders dit, zeg. We lopen verder. Nou, en nu zijn we dus helemaal aan het einde, aan het puntje. En we zitten hier in Kattenstad. Kattenstad Benidorm. Echt overal katten. En zo te zien zit het allemaal familie van elkaar. Je kan hier naar boven, zie ik. Dat ga ik niet doen hoor. Het zal ongetwijfeld nergens terechtkomen. Maar dit is dus het einde van Benidorm. Groot hek. Ja. Een beetje botjes en wat vlees voor de katten. Ja, nou, als je denkt dat je alles gezien hebt, dan kom je hier zo, dan kom je dit tegen. Maar het siertrapje, dat was helemaal nergens naartoe geweest gegaan. Dan had je daar gestaan, naar boven. En dan, leuk. Ja. Goh. En we hebben vandaag een beetje rondgewandeld, terrasje gezeten. Het begint bijna afgezaagd te klinken. Maar ja, zo is ons leven hier nu. Zie je, dat is Balkon de Mediterrano. Nou, daar wonen we, dus we gaan nu helemaal terugwandelen. En ik zie jullie dadelijk weer. Dus ja, daar komen we dus vandaan. Nou, zoals je ziet, Benidorm heeft zeker zijn mooie plekken. Echt wel, ja. Ik denk ook wel dat het een paar centen kost om hier te wonen. Maar dan heb je ook wat. Goed, voor vandaag dit kleine stukje Benidorm dan. Vanaf de kant van Poniente. Nou, mocht je het willen kopen met een geweldig uitzicht op zee. Kijk eens dan, daarboven. Een appartementje te koop. Geen idee wat de prijs is, maar ik heb natuurlijk wel wat prijzen gezien hier zo. En hier in Benidorm betaal je voor een appartement toch al gauw tussen de 150.000 voor een studio tot 3,5 miljoen voor zoiets. En dat is ook een appartement natuurlijk. Wil je iets hebben waar gewoon helemaal vrijstaand is, zoals wat hier, waar we nou langs lopen, hè? Dat is een beetje een vrijstaand huisje. Ja, dan moet je toch wel denken in de buurt van de 900.000 euro. En dan voor Spanje, hè? Ongelooflijk. Maar ja, je hebt wel sinaasappels in je tuin. Ja, oké. Okay. Tot
Ik zeg tot de volgende keer, als ik weer iets leuks te melden heb. Dag allemaal.